ben Hubert Koot, kom uit Bodegraven. En ik heb een VOF met mijn vrouw. En we melken hier nu nog 70 koeien. En we gaan dit jaar nog naar de 85, maar in de toekomst worden het er 150. Daar is deze stal voor gebouwd. Dat gaan we dus doen in een nieuwe stal met een swing over melkput van Geofarm. De oude stal die was nogal goed, maar te klein. Voorheen hebben we een aantal jaar met een melkrobot gemolken. Nou, daar waren we niet helemaal gelukkig mee. Nou, we hadden problemen met de melkkwaliteit in de nieuwe robot. Zeg maar. En de kosten vielen erg tegen, de onderhoudskosten. En als je dat bij elkaar een beetje een paar jaar melkt, dan word je dat zat. En dan ga je toch wat anders zoeken. En nou gaan we weer traditioneel melken. We hebben een nieuwe melkput gebouwd met een wachtruimte. Een 2x16 swing-over melkput van Gea Farm Technologie. En nu zitten we gewoon weer heel keurig, zeg maar, net iets boven de 100 celgetal. En dat was, anders was dat was gewoon puur celgetalprobleem. Elk jaar een maand gewoon dik boven de 400. We hebben gekozen voor IQ melkstellen. En waarom hebben we dat gedaan? Het is sowieso een melkklauw voor tussen de achterbenen. Dus je kan wel zien, het is een hele smalle melkklauw. Arbeidsgemak. Ik kan met twee handen tegelijk twee spenen onderhangen en deze twee spenen. Wat je normaal gesproken is natuurlijk 1, 2, 3 en 4. Weet je, dus dat gaat eigenlijk de helft sneller. Nou, ik ben bij andere bedrijven, merken, wezen melken. En ik kon niet zonder lucht aansluiten, Misschien was ik het verleerd door het robotmelken. En met deze, die heb door kogeltjes in de melkklauw, sluit het echt af. En dan, dus lucht gaat er pas, komt er pas op als je hem echt zo onder de speen hebt. Ja, al met al is gewoon een hele mooie melkklauw die ook niet te zwaar is en ook niet te licht. Legt goed in de hand. Koelwelzijn is een stuk verbeterd. Je ziet ze gewoon naar je toe komen, ze knappen gewoon echt op. En ja, alles is veel schoner. Spenen en koeien zelf. En nou, melkkwaliteit is gewoon beter. En niet te vergeten, het werkplezier is een stuk vooruit gegaan. We hebben hier ook gekozen voor een voorkoeler. Dus uit de industrie, een industriële voorkoeler is het. En dat heeft gewoon een voordeel, zeg maar, de melk wordt tot de helft afgekoeld voordat het in de melktank komt. Het is nu 16 graden als het in de melktank komt. En daar hoef je eigenlijk niks voor te doen, want we hebben gewoon met grondwater die het koelt. We hebben ook een Geofarm melkkoeltank van 12.000 liter. En waarom hebben we daarvoor gekozen? Ik heb de meeste energiebesparing ten opzichte van andere melkkoeltanken. En wat ze mij verteld hebben, dat kwam voornamelijk door de manier van isoleren van de tank. We hebben diepstrooisterboxen gekozen. Nou, om te beginnen zijn we gewoon voor het gemak met zaagsel begonnen. Want we melken na 3 maanden in deze stal. En dat is op zich wel goed, maar je krijgt er geen mooi lichtbed van. Het is te los en te rul en je bouwt het niet op, zullen we zeggen. En we zijn nou vanwege de show van vorige week zijn we begonnen met een kalkmengsel. Dat is twee soorten kalk. Een kleimineraal en kokosvezel is er allemaal doorheen gemengd. Het is een kant-en-klaar product. En dat lijkt zoals het nou naar uitziet dat dat wel heel goed gaat zitten. En bevalt een stuk beter. En zit er eigenlijk nog maar een week in. De kosten van een kalk, het is minder dan de helft ten opzichte van zaagsel. De zaagsel is gewoon hartstikke duur. Dat deden we ook gewoon met de hand zakjes instrooien. En nou met de kalk, dat gaat dan met een shoveltje en een instrooimachientje. We zitten hier in het veenweidegebied. Dan ben je eigenlijk verplicht om 90% alleen maar gras te voeren. Wij houden van lage kosten, ja. Je hebt gras en we geven krachtvoer en we geven een beetje bierborstel, maar dat is het eigenlijk. Weet je, we mengen niks. En gewoon hoe simpeler, hoe makkelijker het werkt. Weet je, en de koeien gaan ook zomers gewoon overdag naar buiten. Weet je, in het land kun je eigenlijk niks anders dan gras telen, zullen we zeggen. En ik zal vast wel een keer mais gaan kopen, dat heb ik de laatste 10 jaar niet gedaan. Maar dat kennen andere boeren in andere delen van het land veel beter dan hier in het westen van het land, vind ik.